Deze week in Limbourgeois een reportage over de eerste concerten van André Rieu in Tel Aviv in Israël. André Rieu reist al vele jaren de hele wereld rond. Maar in Israël was hij met zijn orkest nog nooit geweest, terwijl dat voor hem toch een heel bijzondere bestemming is om meerdere redenen. Hier in dit basketbalstadion in Tel Aviv treedt hij in de drukke paasvakantie hier in Israël 4 keer achter elkaar op, 4 keer 7000 mensen. Ja, zoals je weet, we reizen over de hele wereld en dan vraag ik altijd, waar komen jullie allemaal vandaan? En ik zag steeds meer Israëlische vlaggen in het publiek. Zo ging het ook met Roemenië. Toen heb ik ook tegen mijn jongens gezegd, ga daar eens kijken. En dat had ik ook gelijk. Ja, en hier ook. Dus ze zijn gaan kijken een jaar geleden hier en praten met mensen hier en de zaal bekijken. Want dat is belangrijk, er moet een zaal zijn, hè? Met de juiste capaciteit. Ja, want er zijn heel veel landen, er is gewoon geen zaal. En dan ben ik wel heel populair, maar er is geen zaal. Dus ja, 500 man heb je denk ik. Ja, dat is te klein. Ja. Ik reis met dat hele ding. Ik ben niet gesubsidieerd zoals je weet, dus ik moet het allemaal zelf betalen. Dus ik moet een grote zaal hebben en die moet dan minstens een paar keer gevuld zijn. Anders heeft het, je kunt je voorstellen wat het kost om alles naar hier te brengen. U komt naar André Rieu, zo te zien. Wonen jullie hier of zijn jullie als toeristen hier? Nee, wij wonen hier. We wonen hier. In Herzliya. En we werken allemaal in Bet Juliana, Bettervoort. Dat is het Nederlandse bejaardentehuis. I bought tickets for my grandfather's birthday. Okay. Yeah, he loves him. Yeah. I saw him a few times on YouTube and I really liked him as well. Yeah. So I decided it would be the best gift, you know, it's an experience of once in a lifetime. Ik hoorde wat Nederlands, dus niet op vakantie hier, maar u woont wij hier. wonen hier. Wij zijn goede vriendinnen en zij woont hier in Modi'in en ik woon in Jeruzalem. Oké. Ja. Al long time? Ik 38 jaar. Ja, ik hoor wat Limburg. Ja, ik kom uit Venlo. Maar jongens, van Venlo naar Jeruzalem. Van Venlo naar Jeruzalem, ja. Dat is ja. wel wat. En nog nooit André Rieu gezien. Mijn moeder wel in Limburg, die is helemaal verliefd op André Rieu. Dus ik kom nog kijken. Jongen. Is het wel bijzonder dat er vanavond bijvoorbeeld met name wat Maastricht daar ook in de zaal zitten van Joodse afkomst? Ja, dat is natuurlijk leuk. Hè? Je weet, mijn vrouw is, de vader van Marjorie, die was gevlucht uit Berlijn. Die heeft hier ook Joodse roots. Dus Marjorie is ook hier. Die zei, als ik nou niet meega, dan ga ik nooit meer. Dus ja, dat is absoluut wel leuk. Ja. Dat is bijzonder. Dat is bijzonder, ja.
ja, er waren ook nog berichten van tevoren, daar kon je niet beter wegblijven uit solidariteit met de Palestijnen, et cetera. Maar dat heb je meteen afgekapt. Ja, want ik kom hier om muziek te maken. En ik bedoel, als er iets is om vrede, waarmee je vrede zou kunnen stichten, dan is het met muziek. En over Trump en Erdogan en zo kun je ook van alles zeggen. Hou dan, maar dan kun je verder thuis blijven, op de Vriethof. Ja. Je hebt al aardig wat afgereisd, onlangs nog in Mexico, dat is ook niet naast de deur. Dadelijk de voorbereiding op het Vrijthof, maar in het najaar ook nog een boel landen. Ja, je sport wel veel, maar hou het maar even vol. Hè. Ja, het is een beetje, ik moet zeggen, na de zomer gaan we naar Amerika, 2 weken. Dan gaan we naar huis, 2 weken. Dan gaan we een week naar Buenos Aires. Dan gaan we weer naar huis en dan gaan we naar Australië. Ja, of dat zo goed gepland is, weet ik niet. Maar oké, we komen er allemaal doorheen en volgend jaar plannen we het anders. Ik heb al gezegd, jongens, niet meer dan 2 jetlags. En dit zijn er 3 achter elkaar, dat is een beetje veel. Ja, dat is toch heftig. Maar je houdt het wel vol, onder andere door het trainen, denk ik. Ja, zeker weten. Het kan ook niet anders. Als je op een bepaalde leeftijd komt en je denkt dat alles nog vanzelf gaat, dat gaat niet. Je moet echt er wat voor doen. Nee. Kijk, en heb je vanmiddag niet even getwijfeld vanuit het hotel van hé, ik ga lekker tussen die Israëli's op het strand liggen? Nee, helemaal niet. Als ik 1 ding haat, dan is het zand en water. Dus ik vind het prima daarboven in mijn kamer. Maar het ziet er wel leuk uit. Hè? Hier. Ik kom oorspronkelijk uit Zeeuws-Vlaanderen, dus het andere zuiden. Er was ook nog van tevoren een beetje discussie, omdat in Nederland Palestijnse groepen hadden gezegd je kunt beter thuis blijven, want het gaat niet goed met de politiek in Israël. Wat vond u daarvan? Nou, ik vond het onzin. Ik denk van je moet komen. Ik heb hier ook Arabische mensen in het publiek gezien, dus het is muziek voor iedereen. I'm from Russia. From Russia? Yeah, You live in Israel? I live in Israel. He's from France originally. Okay. Yeah. And you like the music? To be here? We are very happy to be here. I think it's wonderful, all of it. It's a big show. It's a festival. It's very, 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 very entertainment. Yes, we love it. And they are so professional. Everything was professional. Yes.
always says that music brings also peace. You think it's true? Yes, of course. Music for all the world. I'm sure it will bring the peace, but it's just take more time. I love it. I love video. I love it. I love it. I waited since December. I waited. I buy the ticket and I'm waiting for this moment. I'm so happy I'm here. Was het de moeite waard? Fantastisch. Jammer dat ik niet het hele bejaardentehuis naar hier kan halen. Ja, kun je zeggen, als Joodse Maastrichtenaar moet je hierbij zijn in Tel Aviv voor de eerste keer? Dat had zonder mij niet gekund. Hier moet je echt bij zijn. Dit is zo'n grandioze happening. Iedereen gaat hier uit zijn dak. Zoals André hier vanavond tevoren is gegaan. Het Israëlisch-Joods publiek is geen makkelijk publiek. Die zijn zeer verwend. En om ze hier uit hun dak te halen, buitengewoon.